Nee, 3 maanden verbouwen hebben de broers Hielke en Sietse van Sportconnect in Ambacht haar een 5e vestiging in Iepen. Locatie gingen we al voor eigen, dat we hier vestigen doen. Alleen het pand moest nog komen en uiteindelijk, toen de spaar leeg kwam, toen ben we er eigenlijk op uitstappen. En daarom betochten de twee broers een wijze waarop de bezoekers, de sportskwallen, wijdwijdig u testen kunnen. Ik ben natuurlijk net nij in Friesland, maar ik ben wel nij in Damwart. Dus iedereen die bij ons probeert wil, die krijgt 10 dagen de tijd om gewoon even rustig op zijn gemakje te proberen. Maar heel veel mensen, de mogen ze voor zichzelf invullen, die voelen een drempel bij hun sportschool en vinden het überhaupt geen fijne plek om heen te gaan. En wij hebben in eerste instantie als hoofddoel dat we een toegankelijke plek zijn waar mensen juist wel graag komen. Verschillende concepten hebben, maar uiteindelijk alles jij bij elkaar. Of bij elkaar moet ik zeggen. Dus we hebben een stuk e-gym, apparatuur stelt zich automatisch in. We hebben groepslessen, vrij trainen en we gaan met iedereen persoonlijk in gesprek. We hebben een soort ommeldingen en het is nu om die verwachtingen weer te matchen. Het allerbelangrijkste is dat we een toegankelijk concept zijn, waarbij we ervoor zorgen dat mensen hun fitnessreis, dat het allemaal wat tastbaarder gaat worden. Het is net de eerste keer dat Hielke en Sietse een sportskwallen opstarten in een Lietsdorp. En dat doen ze dan ook met een speciale reden. Omdat we zien dat we juist heel erg sterk zijn in de dorpen. En ja, we zitten ook in heel veel andere dorpen of kleine stadjes. En ja, we zien dat het hartstikke goed werkt. Iedereen krijgt bij ons een bandje waarmee je 365 dagen per jaar binnen kunt komen. Dus daarmee kun je de deur openmaken. Maar daarmee kun je dus bijvoorbeeld ook alle apparaten instellen. En dat maakt het eigenlijk heel simpel, want je doet je bandje ervoor en het apparaat staat er in één keer in. Het is eigenlijk een soort van digitale personal trainer, maar mensen moeten beginnen met in beweging komen. En als ze in beweging komen en ze krijgen de juiste begeleiding, dan zie je dat mensen vanuit daar heel vaak doorgroeien naar een groepsles, vrije training of welke variant dan ook. Wat vinden jullie van het eindresultaat? Nou, ik ben er heel wies, maar ik ben heel grutsk en we hebben super vol nog in en lid maar komen.